Welkom allemaal bij de Ronde van Oud-Dorp, waar Josse Wester als een van de grote favorieten aan de start staat. Tweede rij, hè? Tweede rij, dat is niet goed eigenlijk. Maar wat gebeurde hier met je hartslag? 140 voor de start al. Ja, spanning. Maar kijk, hier gaan we. Moet je kijken hoe hard hij, kijk hoe hard hij omhoog gaat nu. Ja, ja. Want kijk, hier trekt zelfs Laurens ten Dam een sprint, hè? Maar we zitten hier in de Ronde van Oud-Dorp. We zien natte klinkers. Het komt met bakken uit de lucht. Dit is ook het guurste straatje, want hier krijg je zo meteen gelijk al de eerste twee hele vervelende bochten. Eentje op klinkers en daarna eentje die naar de kasseien toe gaat. Dan moet je over de kasseien heen. Maar wat ging er door je heen? Je zat hier voor het eerst in een regencriterium. Achter Laurens ten Dam. Je ziet jou best wel gefocust kijken. Ja, nou dat is denk ik ook wel een beetje wat het is. Zenuwachtig. Straks komen de eerste klinkerbochten. Nog geen één keer met snelheid overheen gegaan. Ja, je ziet ze hier links en rechts allemaal naar voren willen schuiven. Want ja, hier krijg je de kasseien. En dit was eigenlijk het vervelendste stuk. Want hier als je er 2 seconden op komt, dan stuitte hij alle kanten op. En deze bocht was heel tricky. Iedereen nam hem ook anders. En dit is eigenlijk een beetje het lange gedeelte van het peloton, van het parcours, de achterkant. Waar gewoon asfalt lag, maar daar ging het ook echt knijterhard en op een lint steeds. Maar dit was wel een beetje het punt waar je, als je wat wou, dan kon je hier echt makkelijk inhalen. Hoe dacht jij erover? Van direct meekoersen, een beetje afwachten? Nee, hier dacht ik gewoon, we gaan even kijken wat er gebeurt. Wie er lost en wie er op kop gaat rammen. En ik was hier ook gewoon nog een beetje bang. Je ziet ook steeds een beetje links rijden van iedereen. En dat is deels omdat ik gewoon niet die regen in mijn gezicht hou. Ah, die spray die de hele tijd op komt zetten, ja? Dus ik zat er een beetje links. En ook gewoon een beetje uit angst van ja, als er iets valt, dan kan ik er makkelijk omheen sturen. Dus ik zit altijd constant ernaast. Het is hier ook best wel gewoon doortrekken. En hier krijg je eigenlijk een beetje de laatste 2 bochten. Deze kon je nog wel doortrappen, maar hier ga je een vluchtheuvel op en dan gelijk echt fucking gladde klinkers die ook los zaten. Je hoorde ze, zeg maar. Ah, ja. Dit. Hier, dus dat merk ik wel. Hier gaan mensen best wel voorzichtig en ik neem hier ook wat afstand. En dit is de finishstraat. Dit is waar het allemaal moet gaan gebeuren. Ja. Maar ja, kijk, hier trap je dus gewoon wel 500 watt om een beetje in het wiel te houden. Ja, nu komt iedereen. Nu liet ik over me heen lopen en dit had ik dus anders moeten doen. Kijk, want nu komen ze echt van elke kant. Denk je van, joh, later, dit plekje is voor mij. Je ziet ook constant die spray in het gezicht komen. Ja, kijk, en hier heb je dus die 2 banen die je kon nemen. Met hem krijg ik nu een beetje aan de stok, volgens mij. Van, ja? Wat gaan krijg we je fitty? Nou, hier. Heeft hij grote mond? Of, hij zit ook heel irritant aan de binnenkant. Ja. Kijk, maar die blauwe meneer. Kijk. Hier gaan we sowieso contact maken. Ja? Geef hem dan ook een blik. Ah ja, ik zie die blik van jou. Oh ja. Jij doet nog wel een beetje lachen, maar volgens mij is dat een smerig lachje. Van eigenlijk bedoel je gewoon oprotten. Oprotten, blauwe meneer. Je fietst in de weg. Maar voor de mensen die vragen over jouw hartslag. Als jij stel jij gaat boodschappen doen bij de Jumbo of zo. 140. Dan gaat jouw hartslag ook al vrij snel vrij hoog. Als je Amstel moet tellen, is ik op 135. Ja. En als er dan nog een leuke cashier bij de kassa, dan schiet hij ook omhoog. Dus mensen, hartslag is best wel persoonlijk. Als ik per ongeluk niet de bonus heb gepakt, 213. Begon je hier ook al verzuring te voelen? Of was het ik voelde me eigenlijk best wel goed. Alleen, ik voelde me gewoon heel onzeker en bangig over deze bocht bijvoorbeeld, wat ik net zei. Je zat er de klinkers gewoon los. Je hoort ook wel remmen. En dan moet je steeds wel weer 4-5 meter dichtrijden. Ja, ik zie jou constant hier op een klein gaatje zitten. 950 watt, ja. Ja, dat is niet handig. Dat is niet handig. Maar ja, ik ga ook niet die gast op 10 centimeter zitten met die regen, want dan zie ik helemaal niks. Kijk, en hier ga ik... Eigenlijk gebeurt elke ronde hetzelfde. Op de klinkerstukken is het helemaal op een lint. En op dit asfalt komt alles samen. En we zien jou hier schuiven. Kijk, hier rijd ik redelijk makkelijk eigenlijk om die hele groep heen. En op welke positie denk je ik moet inpikken? Ik denk hier waarschijnlijk. Dus dat is plekje 6. Ja. En hier merk je ook dat mensen gewoon weer zenuwachtig worden. Kijk, en dan laat ik weer over me heen lopen. Die fietsen allemaal weer om me. Heb ik net alles ingehaald. Kom ik op dat rechte stuk. Zie ik ze weer bij bosjes erlangs. Maar gebruik je dan niet een beetje je lichaam of zo? Nee, maar ik zat hier veel te angstig nog. Joh, van wat de fuck gebeurt hier allemaal? En ze gaan hard. Hier 50 over klinkers met die regen. Ja. En je trapt niet eens bizar hard. Maar ja, het gaat wel heel hard. En je weet dat die klotenbocht eraan komt, waar het heel glad is. Ja. En hier komen die klote kasseien. Ja, hier blijf je heel erg op dat rechte kantje. En dan hop, komen de kasseien en dan moet je er overheen steken. Was dat niet eng, dit? Ja, dit was doodeng. Dit was echt doodeng. Die dingen waren glad, joh. Hè. Iedereen zat al te ouwe worden voor die wedstrijd. Hier moet ik gewoon weer 900.000 watt trappen. 900.000, dat is veel, hè? 900.000 is veel. Watt. Ik trap hier 1 miljoen watt, jongen. Ja, hier is gewoon weer volle bak koersen. Hier zie je recht iemand er doorheen zakken. Ik zag dat hij een gaatje liet, dus op zich was ik daar nog wel redelijk
erbij van oké, kut, ik moet niet in zijn wiel blijven zitten, want dan wordt het gat steeds groter zometeen. Ja. Dat is wel waar je voor op moet letten. Hè? Dus mensen die zich... dit is al de tweede in het rondje die eraf gaat. Dit was eigenlijk een soort afvalrace. Constant uit het groepje was gewoon iemand het tempo te hoog. Maar als je daar achter zit en je hebt dat niet door, dan op een gegeven moment zit je gewoon zelf ook in dat gat. Dus je moest wel constant opletten van als iemand er tussenuit zakte, ja, niet achter blijven hangen. Hier laat ik wel veel ruimte. Ja. Moet ik best hard trappen om erbij te blijven. Ja, dat is wel opvallend. Je zit elke keer niet echt in het wiel. Je zit elke keer op 2 minuten. Door die GoPro verder, moet ik zeggen. Kijk, Bas, goed opletten. Hè? Kijk, hier is het lange stuk. En hier krijg ik opeens, zie ik die gast links inhalen en denk ik, oh, dat is mooi. Dan hoef ik ook zelf die demarrage maar een beetje half te doen. Nou, dat viel tegen. Maar hier dacht ik wel... Opschuiven, denk je dus hier. Hier trak ik... Oh, maar Siri snapt het niet. Maar hier kom ik ook naast Laurens te fietsen. Ja. Hier krijg ik even linksbovenin. Duimpje. Oh, en het doet een duimpje. Duimpje omhoog van Waarvoor was dat duimpje? Dat ik weer de voorkant van het peloton had gevonden. Hij vond het goed dus dat je constant actief van voren reed. Dit is iets over de helft van de race. En hier had ik wel een beetje iets van, oké, als ik hier achter blijf hangen, dat wordt link, er gaan gaten vallen. Ja. Ik moet naar voren. Kijk, hier merk je wel. Wederom de finishstraat. Hier merk je wel, kijk, hier moet ik nog wel trappen. En iets langer, misschien 500, 600 watt. Maar ik hoef niet meer naar die 900 watt, omdat ik een gat heb. Ja. Dus het is hier heel anders koers. Het is iets langer, iets rustiger. Ja, je zit hier ietsjes meer in de wind, waardoor je op de bepaalde stukken iets hoger trapt. In principe meer, maar je hebt minder die echt hoge pieken. Ja. En dat is natuurlijk, als jij al op de limiet zit, zijn juist die pieken zijn killing. Nou ja, ik moet zeggen dat hier gewoon met hartslag 200 nog steeds, dat het best wel hard doortrappen was hoor. Kijk, en hier reed ik net het 900 tot 1000 watt. En nu rijd ik 500, 600. Wel langer, want hier moet ik hem gewoon doortrekken. Maar die echte piek is er gewoon uit. En dat scheelde voor mij zoveel aan energie al. Kijk, en hier komt Laurens links. Ja. Laurens komt op beeld. Die zegt tegen mij sprinten. Hij bedoelt eigenlijk hier dat je je klaar moet maken voor de sprint. Maar hier besloot Laurens eigenlijk wat het ging worden. En straks zullen we zien hoe hij dat doet. Hier rijden we 38. Dit is compleet... Ja, maar kijk, normaal zou je nu moeten overnemen. Ja, ik dacht gewoon van... Oh, dus dit was bewust een momentje dat je dacht van... Hij rijdt 38, waar je gewoon net 50 rijdt. Ja. Dus je voelt ook zelf... Hier, mijn hartslag daalde naar 193. Nou, dat is voor mij doen dan laag. En wanneer kwam dan het moment van... Ik ga hier sprinten? Hier dacht ik... Kijk, hier komt Laurens. Ah ja, hier links komt Laurens in beeld fietsen. En achter Laurens zit Frank, zijn vriend. Ja. En hier had ik wel door van... Oké, hier moet ik niet te veel ruimte laten. Oké, en nu is het gewoon van... Dit is mijn wiel. Kijk, maar nu is die blauwe weer, maar die wil... Dus jij bent gefocust geweest op nummer 39 om je te positioneren? Ja, niet achter Laurens, maar daarachter. Ja. En hier, kijk, nu gaat hij trekken. Ja, dit is doorrijden. Dit is doorrijden. En dit ging hard. Dit ging echt hard. Kijk, hier moet ik gewoon in derde wiel... Ik zie ook naar het telletje kijken van... Ja, kijk, hier gaat mijn hartslag naar 203, 204. Hier moet ik gewoon net 350, 400 watt trappen om gewoon in derde wiel te blijven. En die snelheidsmeter die loopt niet helemaal up to date, maar hier 53 rijden we hier. Dat is hard hoor, op klinken. Op een vlak stukje. Met vluchtheuveltjes hè. En hier zat ik wel een beetje te kijken van oké, hoe rijden ze deze bochten? Want hier moet ik wil eigenlijk niet die laatste bocht op kop komen, maar ik wil eigenlijk hier op kop komen. Want hier kijken we naar de laatste twee bochten van het parcours. Dit was de derde bocht. Hier komt dit is de ene laatste bocht. Maar deze wil ik eigenlijk als eerste door, want hier wordt het dan gekut gepriegel. Kijk, en hier kom je er niet meer langs. Dus dit is te kort. Ja. En ze gaan hem van links naar rechts, dus hier kom je er nooit meer omheen. Dus dat was toen een beetje het idee van oké, daar ga ik er omheen. En hier moet je het ook niet meer willen. Vanaf hier is nog 2 rondes. Ik denk dat dit de laatste ronde is. Ja, hier is denk ik... dit is de laatste ronde. Nou, ja, dit is de laatste ronde. De laatste ronde. Ja, je ziet Laurens staan. En hier wordt het straks heel gevaarlijk. Let op die nummer 39e wiel. Oh, dit zijn... Ja. En die gaat straks naar rechts. En kijk hoe weinig dit scheelt. Oh, hij haalt hier inhalen. Dit wordt millimeterwerk. Kijk hier rechts, kijk hier rechts. En dan... Ik denk dat ze elkaar geraakt hebben. Ja? Ja. Oh, die tikte bijna het voorwiel weg. Ja. En als die valt, val ik ook, hè? Dan gaat het hard, ja. Maar we zitten hier dus in de laatste ronde. Ja, en kijk, hier is het gewoon 650 watt trappen om in fucking Laurens wiel te blijven. En wat was jouw tactische plan? Dus voor die bochten de nummer 39 passeren? Ja, hier wil ik eigenlijk gewoon 2 bochten van tevoren wil ik eromheen. Ja, hier kijk, dit gaat echt. Dit ging echt op volle snelheid. En Laurens, dik boven de 50. Laurens wist hier, ja, maar dit ging 55 of zo, zag ik. Laurens wist hier ook van, ja, dit zijn mijn laatste meters. Na die bocht is het voor mij klaar, weet je wel. Ja, ik kijk vooral naar jouw gezicht. Dat is niet dat je denkt van, goh, wat heb je het leuk. Nee, ja, maar hier... 206, ik zat hier echt wel aan mijn max, hoor. Dit was wel, ik had niet... kijk, dus hier dacht ik ga hem door de binnenbocht. Ja. En dan
ga ik straks... via de binnenbocht ga ik er een beetje omver. Dus ik pak hier de bocht gewoon net wat anders. Ja. Je zit hier links van... en dan kom ik veel meer in de binnenbocht uit. Alleen die gast rechts dacht dat ook. Die gaat er rechts omheen, jij dus links. Hier moest ik die bocht helemaal kut aansnijden, want die zat ertussen. En ik kan niet in hem gaan fietsen. En dit was te kort. Dus je gaat als tweede door de laatste bocht. Ja, maar hier zit ik op zich goed achter hem. Hier had ik wel iets langer achter hem kunnen blijven. Je gaat er goed uit. Ja. En wanneer ga je eruit? Vrij vroeg. Te vroeg. Achteraf te vroeg. Je gaat vooraan. Ja. Wanneer wist je van... Want je gaat er nu overheen. Wanneer wist je van, ik ga hem pakken? En hier schudt hij een beetje nee. Ja. Maar dat wist ik wist het niet zeker. En de overwinning. Wat een reactie. Ja, hier was wel wat euforisch. Maar kijk maar. Euforisch. Lijkt alsof je wereldkampioen bent. Ja, zo voelde ik me ook even hoor. Wereldkampioen van Ouddorp. Even achterom kijken. Ja, ik wist niet zo goed. Ik wist echt niet. Op dat moment twijfelde ik eerst nog even. Of je gewonnen had? Zijn we al gefinished? Oh, je dacht een rondje te vroeg. Ik wist het niet zo goed. En je kijkt om je heen. Moet ik ploegmaten bedanken? Nee, die stond langs de kant van het parcours. Ik zag eigenlijk Lauders om hem te bedanken. Maar die was in de sprint wel wat teruggezakt naar 7e plek, zag ik. Nee, echt vet sprint gereden. Hoppa, handjes. Alsof je echt de coureur bent. Ja, dit voelde helemaal echt. Nou, iedereen bedankt voor het kijken naar de Ronde van Ouddorp. Ja, mooiste overwinning uit mijn leven. De eerste overwinning van Jos Wester. Ja, ook de enige. Druk even op die like-button. Abonneer even op het Academy-kanaal, want we gaan nog meer leuk om zo nabeschouwingen doen. Ja, om zo jezelf te zien winnen. Is niet gek. Nee. En laat even in de comments weten als je nog tips hebt voor hoe Josse nog betere criteriums kan rijden. Naast alles wat we al gezegd hebben. Drop the mic.